In het kader van de Limburgse Circulaire Innovatie Top 20 gaan we vandaag langs bij Wessem Circular Services in Maastricht. Wessem Circular Services doet mee in de categorie Circulaire Start-up. Nou, we zijn onderdeel van Wessem Port Services, eigenlijk een groot logistiek op- en overslagbedrijf, gelegen aan 4 locaties, Wessem, Stein, Maastricht en Lanaken. Dat zijn onze dagdagelijkse werkzaamheden en sinds een aantal jaren zijn we ook met een nieuwe activiteit begonnen. En dat zien we hier in Maastricht, waar we gestart zijn met allerlei recyclingactiviteiten die we geplaatst hebben onder de noemer Circular Services. Kun je daar iets over vertellen? Ja, waar we onze duurzame ideeën eigenlijk duidelijk willen plaatsen naar de omgeving. We zien heel veel regionale uitdagingen voor de recycling. En daar vandaan dat we ook een aantal jaren geleden gestart zijn met het ontwikkelen van allerlei ideeën. En toen is het oog gevallen op de asperges en dan met name plastic zeilen bij de asperges. Ja, dat klopt. Als een van de eerste activiteiten die ons aansprak, was het probleem dat we zagen, voornamelijk in die agro-business, dat kunststoffen vaak gewoon verbrand worden na hun levenscyclus. Ja. En dat zorgt voor een negatieve CO2-uitstoot en is er eigenlijk alleen maar een verspilling van duur geproduceerde artikelen. Nou, in die aspergefolie zagen wij een mogelijkheid om de aspergefolie van allerlei verontreinigingen te ontdoen en vervolgens weer geschikt te maken voor nieuwe producten, nieuwe folies die opnieuw ook voor aspergefolie, maar ook voor een hele reeks andere grondstoffen als kunststof weer kunnen worden ingezet. Okay. Deze poot is ook een start-up, zo zegt u zelf. Ja. Zien jullie als een start-up? Brengt ook uitdagingen met zich mee, denk ik. Waar lopen jullie zo al tegenaan? Zeer zeker. De uitdaging is al om in het begin zeg maar de hele ontwikkeling goed te kunnen financieren. En dat doe je uit bestaande middelen. Ja. Je moet een lange adem hebben om alle problemen die je ergens tegenkomt, om die te overwinnen. En de volgende drempel weer te gaan pakken. Maar de opstart is genomen en de weg gaat nu alleen maar vooruit. Ja, de opstart is gedaan. De machines zoals jullie hier kunnen zien zijn al geplaatst. De droge opstartfase is het kwartaal 23 geweest. En nu in het eerste kwartaal van dit jaar starten we echt met het produceren van zuivere folie vanuit de vervuilde aspergefolie. Ik wens jullie heel veel succes ermee. Ja, dankjewel.